waarmee dat ze de kudde koeien en stieren gaan hoeden op de kanten. De stok is 3,60 meter en weegt 7 kilo. De paarden worden bereden met 1 hand. De mannen zijn ook traditionele kledij met de zahones boven de rij, de lederen shorts. Zeven kilo in de hand, dames en heren, en het paard perfect besturen met 1 hand. En dan de complexe oefeningen. Wacht hè, als we nog maar voeten krijgen. Jan van der Stukken heeft evenzo ook les in deze discipline. De stages volgen bij de Caballero met het zwarte. De dansende paarden van Spanje. El caballos que bailan. Yeah, onze naam. Dat is onze naam. Al info over dit mooie ras. De fokkers in België kunt u terecht in 4:30 op de stand van de PNE. Pura Raza Española. Andalusiërs. Van dit werk. Jarenlange training. En de paarden gaan onder de garrocha door. Niet zo'n simpele oefening. Zonder handen. Niet te onderschatten, wetende dat ook vrouwen deze discipline doen met de garrocha van 7 kilo. Jan van der Stukken en Ronnie Belmans. Een applausje dames en heren voor deze prachtige presentatie. En op de charge! Allee, ja, maar mooi.